Tivitit, waktu cozinha! Tivitit, waktu cozinha! Welkom bij een nieuwe aflevering van Webschool. In deze aflevering gaan we kijken welke website je kunt gebruiken om ervoor te zorgen dat je kunt oefenen met het leren klokkijken. Het leren klokkijken in het Nederlands is vaak een beetje aan de moeilijke kant voor kinderen die anderstalig zijn, omdat ze in de Nederlandse taal de dingen eigenlijk net tegengesteld doen. Op Google toets je het woord klokkijken in. Dan kom je op een aantal websites. De bovenste is van het DATS-project. Als je die inklikt, dan kom je op de website uit die wij bedoelen. Klokkijken leren. Op deze website waarop je kunt leren klokkijken zijn 8 niveaus. We gaan eerst even kijken bij niveau 1. Bij niveau 1 gaat het om de hele uren. Niveau 2 behandelen ze de halve uren. Dan krijgen we de kwartieren over het uur, kwartieren voor het uur bij niveau 4. Niveau 5 beslaat dit gedeelte van 5 over, 10 over en kwart over. Niveau 6, daarbij hebben we het over kwart voor het uur, 10 voor het uur, 5 voor en het hele uur. Niveau 7, daar wordt het al een stukje moeilijker. Dat is het gebied van 10 voor half, 5 voor half, half, 5 over half en 10 over half. Niveau 8, dan krijg je alles door elkaar tot op de minuut. Luciano heeft dit al een aantal keren gedaan en begint dus bij niveau 4. Dichter naar de 4 en dan blijft hij wel staan. Op de groene V drukken. Groene knop. Alright, Kokkie. Hier komt de volgende vraag. Nou. Zet de klok op 8:45. Grote wijzer op de 9 en de kleine bijna op de 9. Perfect. Hier komt de volgende vraag. Zet de klok op 2:15. Nee, probeer het nog een keer. Kwart voor, hè? Dat is kwart over. Ja. Die is goed. Zet de klok op 6:50. Alright, Kokkie. Druk op het vraagteken. Wat Zet gebeurt er de dan? grote wijzer 5 streepjes voor het halve uur. 5 streepjes voor het halve uur. Zet de kleine wijzer ongeveer tussen de 12 en de 13. Heel goed. Hier komt de volgende vraag. Zet de klok op 6:55. Zet de grote wijzer 5 streepjes voor het halve uur. Voor het halve uur. Dat is Zet voor. de kleine wijzer ongeveer tussen de 6 en de 7. Prima. Tot zover deze aflevering van Webschool, waarbij we hebben geleerd welke website we kunnen gebruiken om te klokkijken. Ik hoop dat jullie er veel van geleerd hebben en het opzoeken op onze eigen website www.tv-teach.com. En denk erom, TV Teach, waktu cozinha! Tivitit, waktu cozinha! Tivitit, waktu cozinha!